Hallo, dit is de natuuropdracht van deze week. Je kunt hem ook nog in het weekend doen of volgende week nog, want pas volgende week donderdag geef ik een nieuwe natuuropdracht. Ik heb mijn jas al aan, want ik ga zo de natuuropdracht doen en mijn konijn let ook op. Keurig aan het hooi en niet aan de plant, eet hij. Je kunt de opdracht op twee manieren doen. Het gaat namelijk over lieve heersbeestjes. Want het lieve heersbeestje, hier is hij. Het lieve heersbeestje, en hij staat ook in dit boek. Kijk, daar ziet hij er wat groter uit. Lieveheersbeestje heeft namelijk een winterslaap gehouden. En soms houden ze een winterslaap in huis. En soms houden ze een winterslaap in kleine spleetjes in een muurtje of in een schuur. Of onder het schors van een boom. En dan kruipen ze met z'n allen, met z'n vijven of soms wel met z'n tienen. Of echt een grote groep allemaal bij elkaar. En met hun lijfjes houden ze elkaar dan warm. En op een plekje waar weinig wind kan komen. En als ze de stralen van de eerste lentezon voelen, dan komen ze met z'n allen weer tevoorschijn. En bij mijn neefjes thuis was het altijd een heel groot spektakel. En ook wel een irritant spektakel. Want dan zat je gewoon heel ontspannen in een opening van het raam en dan om je heen kwamen al die lieveheersbeestjes van de zolder afgevlogen en dan op je kleren en dan moest je er weer eens zo naar buiten gooien en dan voorzichtig kloppen. Nou, 1 of 2 keer, 3 keer, misschien 5 keer is dat nog bijzonder, maar na 10 keer of na 20 keer dan denk je op een gegeven moment, al die beestjes. Nou, ik zal eens even wat voorlezen van het lieveheersbeestje en daarna komt de opdracht. Het meest voorkomende lieveheersbeestje is het zevenstippelig lieveheersbeestje. Nou, die heeft 7 stipjes. En misschien is hij ook wel daarom 7 jaar oud. Het is eigenlijk een roofinsect dat bladluisjes eet. En hij eet ook kleine rode spinnetjes en andere beestjes waar planten last van hebben. En als je hem lastig valt, doe dus maar niet. Want dan plast hij een geel plasje uit en dat brandt en is zuur. Maar ja, als mens heb je daar niet veel last van. Maar andere dieren, zoals mieren, nou, die schrikken daarvan. En daarom laten ze zo'n lieveheersbeestje maar met rust. Sommige boeren vinden lieveheersbeestjes heel erg fijn. Want het lieveheersbeestje die eet alle bladluizen op en dus alle beestjes waar een plant last van heeft. En dan kunnen de planten beter groeien. Het is dus heel goed dat lieveheersbeestjes bestaan. Wat staat in dit mooie boek? Waarom zou een lieveheersbeestje een rode kleur hebben? Daar moet je maar even over nadenken dan. Waar gebruiken wij de kleur rood? Bijvoorbeeld in de stad. Als je het antwoord weet, dan kun je me mailen. Dus de eerste vraag is al, waarom is het lieveheersbeestje rood? En een kleine tip. Wij gebruiken ook ergens een kleur rood in de stad. Voor meerdere dingen, dus het is 1 vraag. Schrijf maar op, waarom is een lieveheersbeestje rood? Zo hè, ik vergeet helemaal lastig. Schrijf maar op, waarom is een lieveheersbeestje rood? Dat is de eerste vraag. Soms als een lieveheersbeestje net heeft gevlogen, kun je zijn vleugeltjes nog zien. En daarna is hij druk bezig die vleugeltjes onder zijn schild te proppen. Je moet niet van mijn schild in. We moeten nog een beetje aan elkaar wennen, het konijn en ik. Toch konijn? Ja. Nou. Nu kun je dus kiezen uit 2 opdrachten. De eerste opdracht is, ja, hoe zal ik dat nou goed zeggen? De eerste opdracht is,
Ga op onderzoek uit in je tuin en in de omgeving vlak bij je huis en zoek naar lieve heersbeestjes. Tel ze eens in één keer. Dus hoeveel lieve heersbeestjes leven er bij jou in de buurt? En wat voor soort lieve heersbeestjes heb je daar? Hoe zien ze eruit? Maak er een tekening van. En kom er ook achter wat ze aan het doen zijn. Wat zijn die lieve heersbeestjes aan het doen? Wat willen ze? Gaan ze ergens naartoe? Zoeken ze een fijn plekje? Willen ze wegvliegen? Zoeken ze naar voedsel? Of zijn ze nog aan het slapen? Zitten ze een mier achterna? Eten ze een bladpluis op? Klimmen ze op elkaar omdat ze het nog koud hebben? Ik weet het niet en jij weet het nog ook niet. Dus ja, daar ga je achter komen. Nou, al die dingen schrijf je op een papiertje. En je maakt een tekening van de lieve heersbeestjes die je vindt. Dat is de eerste opdracht. Als je het vergeten bent, kun je het terugspoelen. Dat is zo lekker handig aan een computermeester, hè? De opdracht die je ook kunt doen, is deze. Neem een groot vel papier en iets stevigs eronder. Bijvoorbeeld een groot boek of een dienblad of een plank. Je weet vast wel iets in huis dat je kunt gebruiken. En neem een groot stuk papier mee. En wat kleurpotloden. Dan ga je naar buiten en je gaat ook op zoek naar lieve heersbeestjes. Maar dan maak je een soort landkaart. Met een platte grond. Van bijvoorbeeld, hier is mijn huis, dan teken je je huis. Daar, ik verzin maar wat, hè. Daar is een stuk bos. Hey, hier loopt de weg. En dan teken je met stippenlijntjes hoe de lieve heersbeestjes hebben gelopen. Een soort lieve heersbeestjes routeplanner. En dan aan het eind zie je dus een plattegrond van jouw omgeving, jouw buurt, met in stippenlijntjes hoe alle lieve heersbeestjes hebben gelopen of waar ze zijn. Dus als je nou lieve heersbeestjes ziet die met z'n allen stilzitten, ja, dan teken je stipjes. Maar als je ze ziet lopen, dan moet je ze dus stil volgen. En misschien vliegt hij wel, en dan moet je even een stukje volgen. En dan kan je in stippenlijntjes zo van hij is uit het bos naar de weg gevlogen. Of de meeste lieve heersbeestjes lopen rond in mijn tuin. Dan maak je een foto en die kun je dan opsturen naar mijn e-mailadres. Je mag, als dat niet lukt, ik weet niet wat je aan computerdingen hebt thuis, kun je me ook gewoon een mailtje sturen en opschrijven van het is gelukt en ik vond het leuk en wat ging wel goed, wat ging niet goed, wat vond ik nou moeilijk, wat wil ik graag een volgende keer doen. En het antwoord op mijn rode kleurvraag, dan is dat de natuuropdracht voor deze week. En ik wil dat jullie het allemaal hebben ingeleverd. In ieder geval volgende week woensdag. Dus dan heb je voor deze opdracht vandaag. Nou, het is een beetje avond, hè. Het is nog wel licht. Vrijdag, morgen. Zaterdag, overmorgen. Zondag. Maandag. Dinsdag. En woensdag. Je kunt er ook nog donderdagochtend een beetje aan werken. Maar op die donderdag komt ook de volgende lenteopdracht. Heel veel succes en veel plezier. Ik ga alvast lekker naar buiten.